Goedemorgen. Goedemorgen. We zijn hier vandaag te gast bij jullie, bij de Westerschelde Ferry. En het is echt heel erg stormachtig. Dus wij vroegen ons af, hoe gaat dat eigenlijk in zijn werken? Wanneer beslissen jullie, wanneer de boot eruit gaat? Dat beslissen wij niet. Wij krijgen dan een melding als de kapitein zegt van ze varen niet. Meestal bij windkracht 8, 9, als het daar hoger is, dan gaan ze uit de vaart. Dan krijgen wij een melding van de boot is uit de vaart. En dan gaan wij handelen onze procedures van sms'jes versturen naar mensen. De bussen worden dan ingezet. En dan kunnen de mensen alsnog naar de overkant. Oh, dus dan wel heel goed geregeld als iedereen dan... Dus dan kun je aanmelden voor een appje? Voor een app, ja. Ja, dit is een WhatsApp. En dan als er iets is, stremmingen, bijvoorbeeld de boot uit de vaart of weet ik veel, met wegensomstandigheden is er iets gebeurd, weet ik veel, ja, van alles. Dan sturen wij naar mensen een sms'je met tekst en uitleg van waarom. En dan krijgen ze, en dan weten ze van oké, niet met de boot, maar dan met de bus. En heeft u het zelf al een keer meegemaakt dat het echt bar en boos was aan boord? Ja. Ja, dat is wel heel lang geleden hoor. Maar dat was ook in de wintertijd en dan gingen ze ook niet varen en dan moet je dan echt wachten op de bus. Maar dat was de vroege dienst wat ik dan vanaf daar opende in Vlissingen, dat ik hier naartoe moest komen. Ja, en dan is het even wachten, want de bus is er ook niet in 2 minuten. Hè? Dus, maar ja, dat geeft ook niet een beetje een ritje door de tunnel heen. Hè? Dat is ook leuk. Sightseeing. Een beetje 's ochtends vroeg door de tunnel, hartstikke leuk. Nee, maar ja, ik hoop het niet dat het vandaag zo is, maar je weet het niet. We weten het ook niet van tevoren. Want de veiligheid... Gaat voor. Tuurlijk, de veiligheid gaat voor. Hè? Dus dan is het beter met de bus te gaan dan met dit weer. Ja, de Westerschelde, dat is natuurlijk ook een Natura 2000 gebied. De hele kustzone van Nederland met de zeegaten, dat is overwegend Natura 2000 gebied. Dat betekent dat het ook speciale bescherming geniet. En hier op de Westerschelde, dat is onder andere ook van belang voor, met de vele zandbanken voor de zeevogels, de meeuwen en zo, en sterns. Die hebben hier een broedgebied. En sinds 1980 daar zijn de zeehonden die zijn weer helemaal terug, geleidelijk aangekomen. En momenteel dan zitten er volgens tellingen van enkele jaren geleden zitten er, ongeveer 200 zeehonden in de Westerschelde. Tussen Breskens en Antwerpen. En er zijn ook vaartuigen, dus die aan rondvaarten organiseren. Om naar de zeehondjes te gaan kijken. Ik zag u net aankomen en ik vroeg me af, waarom gaat u eigenlijk met de boot? Ik kom hier voor mijn werk. Ik ga dagelijks over. Dus. En u werkt dan in Breskens en u woont in Vlissingen? Voorziening, ja, correct. Ja. De groenvoorziening aan de kant van Breskens? Aan de kant van Breskens, ja. Dus ik heb ook zo'n pas en ik ga dagelijks over. En dat werkt voor mij wel goed. Wel leuk, want de meeste mensen die wonen in Breskens en die gaan werken in Vlissingen. Maar u doet het net andersom. Ja, klopt. Ja. En wat is uw ervaring daarmee? Vindt u dat vervelend of vindt u het leuk om elke dag? Ik ben heel blij met de service. Ja. Ik ben er goed mee geholpen. Ik heb zelf ook geen rijbewijs, dus voor mij is het heel nodig ook. Ik zag u net komen aanrennen. Bent u zo sportief? Ja, best wel ja. Ik kom net van de padelbaan. En speel je dat al lang? Nee, sinds van de zomer denk ik. Net na de zomer ben ik gestart in augustus, september zoiets. Dus nog maar 2-3 maanden, dat is nog niet zo lang hè. En wat brengt padel voor je? Ik vind het gewoon heel gezellig, maar je moet altijd met z'n vieren doen.
En gewoon een lolletje en een beetje sportief bezig zijn. En waar doet u dat dan? Hier in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, hier in Breskes zelf heb je 2 padelbanen bij de tennisvereniging, de Boskreek. En hoe kom je dan altijd aan 4 spelers? Vanaf de tennisvereniging hebben ze een groepsapp aangemaakt. En daar worden alle beginners ingezet. Dus daar zitten redelijk wat mensen in en een paar vriendinnen bij elkaar. En ja, zo. En qua leeftijd, maakt dat ook nog uit? Nee joh, het is van alles. Het is van mijn leeftijd, jouw leeftijd, oudere mensen. Het is van alles wat. De bestjes mogen ook meedoen? Ja, de oude bestjes mogen zeker meedoen. Dat klopt, ja. Het is dus niet aan leeftijd gebonden of zo? Nee joh, maar ja, doe ik bijvoorbeeld 2 keer in de week de TOS. En dan zijn er allemaal oudere mensen. En dan ga ik met de vrienden alleen. En wij zijn net 30 en spelen tegen mensen van 70, 80. Van alles. En is het dan ook mannen en vrouwen apart? Het kan gemengd. Het liefst is wel mannen en vrouwen apart. Want de mannen zijn veel ruiger en veel harder. Dus ik speel het liefst tegen vrouwen. Of beginnende mannen. Dat kan ook nog.